Landbouwers vrezen dat zij gedurende de weekend lockdown hun landbouwgronden niet kunnen bezoeken, dat ze niet kunnen werken op hun landbouwgronden. En hun bezorgdheid hebben zij dan kenbaar gemaakt aan TBN Prime Alert. Vandaar dat wij dan ook een vraaggesprek hadden met onderdirecteur van Landbouw, de heer Jason Bakker, die de garantie geeft dat alle aanvragen tijdig zijn doorgespeeld aan DNV, dat die dan ook allemaal op de website terug te vinden zijn. Wat hij wel de landbouwers op het hart drukt, is om er geen misbruik van te maken van hun dispensatie, maar dat zij dat gebruiken voor het gaan naar de landbouwgronden en weer naar huis. Ook het telefoonnummer, het hotline nummer, dat wordt door de heer Bakker doorgespeeld wanneer er vragen zijn, dat er dan daarop gebeld kan worden. Wat zegt u? Hebben de landbouwers reden tot bezorgdheid, weekend lockdown? Goedemiddag, dank u wel. Inderdaad, om met het laatste beginnen dat u stelt, het is inderdaad zorgelijk, maar natuurlijk, het volksgezondheid gaat natuurlijk ook voor. We hebben ons al reeds eerder uitgesproken over dit feit. We hebben ook, om bij het begin te beginnen, toen het digitaal systeem tot stand kwam, heeft LVV geantameerd bij KPS en DNV dat het ook dat het ook gefaciliteerd moet worden bij LVV, omdat de beoordeling moeilijk uitkwam. Ik weet niet of u nog kunt herinneren, toen het feit was dat LVV ook de pasjes gaf aan de agrariërs en er een soort discrepantie daartussen kwam. We hebben toen een systeem opgezet samen met DNV en KPS, waarbij wij dus dan de briefjes die wij uitgegeven hebben die gedigitaliseerd. En alle nieuwe mensen die in aanmerking wensen te komen daarvoor, dat wij dus dan hun ook geregistreerd hebben. Wij zetten dus dan die mensen die wij dus dan digitaliseren, delen we dus dan met de resorten om te verifiëren of zij werkelijk agrarische praktijken hebben. De klachten die u binnengehad hebt, hebben wij ook gekregen, waarbij men stelt dat zij niet meer voorkomen op het digitaal systeem. Voor ons is het vreemd, we hebben ook gecommuniceerd met DNV hierover. En DNV is natuurlijk ook even op zoek gegaan waar het probleem in zit. Wij hebben ook een masterdocument, dus wij gaan ook kijken waar de fouten in zitten. En aan de hand van de communicatie die wij straks met DNV zullen hebben over waar er mogelijke fouten zijn, zullen wij dus dan daar aanpassingen aan plegen om het herstel te hebben. Desalniettemin, ondanks COVID al intussen een jaar in Suriname is, en waarschijnlijk gaat het even niet weg, of nog lang niet, hebben wij nieuwe aanvragen gekregen. Hoeveel? Deze week hebben we in totaal rond een 800 nieuwe aanvragen gehad. En het is steeds weer, en waarschijnlijk komen we ook tegen, zeg maar, mensen aan die zeggen dat ze agrarische praktijken hebben, maar in praktijk ook niet het geval is. Die mensen voeren we niet door in het systeem, omdat wij uiteindelijk, wanneer er een politiecontrole is en deze mensen worden staande gehouden, blijkt dat LVV zich geregistreerd heeft, zullen wij ter verantwoording worden geroepen door de organisatie. Die afspraak hebben we met elkaar, dus wij kunnen het ons niet permitteren om die constateringen te maken en uiteindelijk toch geconfronteerd worden met het feit dat die mensen zich op de wegen begeven. Uiteindelijk, als het gaat om het handhaven van wet en recht of regelgeving, is KPS daarvoor belast. Wij faciliteren slechts in hetgeen om de mensen te registreren dat zij van hun huis naar hun werkplek, kostgrond of areaal kunnen begeven, dat zij hun werkzaamheden kunnen verrichten. Wij hebben ook daarvoor de hotline weer in werking gesteld om ook in deze periode, mochten mensen staande gehouden worden of niet voorkomen of wensen te verifiëren of zij werkelijk voorkomen, dat kunnen ze ook even zelf doen.
dat zij met ons contact kunnen maken zodat wij met DNV en of andere relevante organisaties kunnen kortsluiten over deze problemen. Heer Bakker, en wat is het hotline nummer? Dat hotline nummer is 87 22 607. Nogmaals. 87 22 607. En daarop kunnen mensen dan een berichtje achterlaten of ik zou adviseren een bericht achterlaten, zodat wij dan die gegevens die daarvoor nodig zijn kunnen gaan verifiëren. Ja. En even, u zei mensen, daarmee bedoelt u dus de agrariërs, de agrariërs die zich geregistreerd hebben bij jullie? Bij LVV, ja. Dus de mensen worden geregistreerd in een systeem. Alle gegevens moeten ze invullen, bedrijfsnaam, sector, de naam, familienaam, etc. En wij hebben dus dan ook een masterdocument die we beheren, waarbij dus dan alle mensen die wij geregistreerd hebben op voorkomen. En hierin heeft DNV en KPS ook inzage en zij controleren ook de activiteiten die wij hierop uitvoeren. Dus ja, het systeem... Ja, dus concreet geen hardcopies dus. Geen hardcopies. De mensen moeten ten alle tijde hun ID-kaart bij zich hebben, dus de landbouwers. Ja. Dus de mensen die in het digitaal systeem zijn, kunnen dan met hun ID-kaart of hun rijbewijs zich legitimeren en het wordt dan hierin gecheckt. Weliswaar is er bij de laatste COVID-persconferentie ook gezegd dat mensen zich kunnen aantonen dat ze zich mogen begeven over de openbare weg bij het aantonen van hun pas. Ik denk dat dat weer in werking is gesteld, waarbij ze de eerder uitgegeven dispensatiebriefjes kunnen gebruiken. Dus ik denk niet dat deze maatregelen bedoeld is om de agrariërs het dupe van te maken. Integendeel heeft LVV zich geijverd om het feit dat die agrariërs hun activiteiten kunnen voortzetten. Want die kip gaat niet wachten tot maandag om weer te eten. Die koe gaat niet wachten om zijn gras weer te krijgen. De producten gaan niet wachten om afgeoogst te worden. Dus, maar ook daar zien wij dat de verliezen ook plaatsvinden. Want producten die ga je moeten afoosten op de donderdag om het weekend te overbruggen. Dus we hopen wel dat de medewerking wordt verleend. En natuurlijk van de totale gemeenschap dat men zich houdt aan de maatregelen die afgekondigd zijn. Zodat de gevallen weer teruggaan en hopelijk snel tot zeg maar het vorige normaal overgaan. Ja. Ik weet dat dit ver boven u staat, heer Bakker, want ik bedoel, u bent onderdirecteur, maar u maakt ook belangrijk deel uit van het ministerie. Een ander zorgpunt is van na het oogsten, wat doet u ermee? De markten zijn gesloten, alle andere plaatsen zijn gesloten. Dus de overheid heeft de mogelijkheid geboden dat men langs de straten mag venten. We zien dat ook langs de Quattaweg, de Magenta-kanaalweg in Kommerwijnen, drukke straten. Uiteindelijk, naar mijn inzichten, of ja, ik ben deel van de overheid, maar het punt is, de markt heeft zich verplaatst langs de straten. Dus ook daar hoort er waarschijnlijk meer zeg maar, ordende maatregelen getroffen te worden. Dus vooralsnog, ja, afzet vindt plaats, niet meer op de marken, maar dus langs de straten. We zien wel dat sommige markten open zijn onder bepaalde voorwaarden. Uiteindelijk hebben we moeten leven met de maatregelen die er zijn. We zien de gevaren, we merken de aantal gevallen. En ja, een beetje feesten komt je toch uiteindelijk in deze tijd duur te staan. Ja, nee, de klacht die ons heeft bereikt, ik begrijp u, heer Bakker, maar de klacht die ons heeft bereikt, wat doen de mensen met hun waar vanaf vandaag tot maandag? Dus wat er op de velden zich plaatsvindt is mensen beginnen vroeg af te oosten. En wij hebben het ook hier op LVV, ook ik ben praktiserend landbouwer. Dus wij plannen in, dus als wij weten dat we zaterdag niet gaan kunnen oosten, beginnen wij dus aan vanaf donderdag en vrijdag zeg maar de producten eerder te oosten of ietsje jonger te plukken, zodat wij het weekend kunnen overbruggen. Natuurlijk heb je dus aan vrijdag wel producten die snel rijp zijn. Die ga je wel snel af moeten op de markt, of ja, kwijt moeten krijgen op de markt. En ja, soms zijn de verliezen er ook. Maar ja, uiteindelijk heb je te maken met de gegeven omstandigheid. Het is niet dat de overheid je wil duperen, maar we kunnen even niet anders. Ik had het ook liever anders gewild. En
ja, het zij zo. Ja. Maar zijn er andere mogelijkheden? Kijk, het beleid van het ministerie, als ik even in het vooruitzicht mag kijken nu. De minister, althans het ministerie, heeft zich nu erop gefocust dat wij gaan value adden. Dat wil zeggen dat producten wij gaan kijken zeg maar, de verliezen tegen te gaan door te verwerken. Het is een traject, het is een proces. Wij zijn erop gefocust om veel vers te gebruiken. Maar als we kijken wat er in de supermarkt zijn, als we kijken naar de rekken, als we kijken naar de vriezers, dan zien wij allemaal processed food, verwerkte producten. En ik denk dat het een tijd is, een traject is waar Suriname voor staat, waarbij wij ons meer moeten gaan focussen om het value adden. Het is niet om de hoek, het gaat niet vandaag gebeuren, het gaat niet morgen gebeuren, maar het is een proces die we zullen inzetten. De minister heeft het heel vaak al gezegd dat wij gaan kijken waar de afzetmarkten zijn en dat wij projecten gaan initiëren die erop gericht zijn dat wij de producten waardevast maken en of value adden. We zien dat er bepaalde marktwerkingen al plaatsvinden, sappen worden gemaakt en melkcentrales hebben we laatst gezien die ook overgaat tot het verwerken van groente- en fruitproducten. Dus die insteek komt er langzamer op, de motivatie moet er zijn. Er zijn wat maatregelen die de overheid heeft afgekondigd, die worden binnenkort ook gelanceerd. En ik zal het even voor hierbij houden. Ik denk dat het goed is voor de minister om dit interviewtje te gaan. Ja. Dus concreet, heer Bakker, en tot slot, de agrariërs die zich geregistreerd hebben voor de weekend lockdowns, zij mogen dus wel zich vrijelijk begeven. Nee, ze mogen zich gecontroleerd begeven zoals dat hier staat. Slechts van hun huis naar hun werk. Niet vrijelijk. Dus het noodzakelijke dat ze moeten doen, horen ze dan, daarin zijn ze vrij te doen binnen een bepaald tijdspan en binnen de route die zij hebben aangegeven. Tot daar horen ze zich begeven. Verder niet. Wij zullen daar als u, en misschien als ik het in Chimoni mag uitdrukken, if je tang na quota en je hebt kostgrond na Magenta, inokande na Saramaka, Wayambu of Nikeri Passi. Scouten doe lastig. Dus wij gaan daarin niet kunnen inspelen. Wij gaan slechts kunnen bemiddelen daar waar er mogelijke onduidelijkheden zijn, dat wij dus dan met relevante actoren kunnen communiceren.